Ay, sorry meneer. Meneer, kan je gewoon net een foto van mij? En Kaap zat in de achtergrond. Nee, dat is ja. Ja, duidelijk. Kijk hier. Staan ze maar aan vee, man. Nee. Beetje rijkant toe. Asay, ya. Ik smile. Asay. Asay. Look yan na. Look yan na. Lekker, man. Asay. Yo. Kijk ah. Afrio vol strijd. Ay, waka! Asan? Waar? Mano, waar is die volstruis? Ay, waka, maar volstruis kan mos nie vlieg nie. Ay, waka! Daar op my skollie met my camera. Waar is Higo? Higo, bel die polisie!